Alle jaar welkom bij de vierde Horeca Drivissio reunie. Jo, ben dat dan net verleerd? Nee, soms verleerd nooit meer. Nee. Generation. Wij zijn net van die gelikte discjockeys. Wij zijn gewoon sfeerbakkers. En alleen nog maar sfeerbakkers oprijden. En het maakt echt net zo mooi en het maakt echt net zo gelikt. Dat ik gewoon zat wel altijd best aan. Dit in de Creedence. De club hebben wij ook al. Ja, geweldig. Hartstikke leuk. Ja, genieten. Ja, dan vooral je leuk en zelf een glasje weer erbij. En goeie muziek. Nou, wat wil je dan nog meer? We gaan meezingen. Manfred Mann, Dua Diddy Diddy. Walking down the streets. Vooral als je wat oprijden kunnen, dat vind ik mooi worden. En ik ben zelf lekker introvert aan de bliksem, best wel. Maar achter de microfoon, ja, daar ben ik wel heel over Alex. Hoe raarder het gaat, hoe liever op het hart. Ik ga in 68 had ik mij Alex ben we dus begonnen. Heel simpel, ergens op een tafeltje in de kroeg. En dat weer vreten jongen en dat weer een leuk succes. Toen eens een keer hier in de dorpshuis. Nou ja, van de ene kant door, dat worden net zo lang. We staan in Damwater, we staan in Ooster-Nijtjerken, we staan in Driessen, we staan in Verwert. Ja, blijft weer nog langer of verder van huis. We wisten soms amper waar we winnen. Maar dat kon niet schelen, het was gezellig. Maar vroeger, dan met Jelwe 8 stond ze voor de deur. En dan werd Twago niet intreden. Wij liften gewoon achter de Horeca aan op een gegeven ogenblik. Wedstrijd optreden, wij gingen er gewoon liftend achteraan. Ja? En dat kon in die tijd nog. Het was gewoon een gouden tijd, want we dronken hier een drup alcohol. En we gingen de meeste willen. Het was fantastisch. Ja, bliksem, het wie wel wat. Maar het ging bijna in de gaten, joh. En we gingen lekker eerst in de gaten. Dat is een succes weer. Ja, daar kwamen mensen op. Maar je mag net vergeten, in de 60er jaren, de wie natuurlijk verder is net voller. Ik ben jetzt nu ben ik binnen, Hik en Tijn, de fabriek. En dus eigenlijk een thuisspeeltje voor mij. Heimspeel. Speciaal welkom uit Zwitserland, Ferdinand Salveda. En voor die Ferdinand zijn we direct in beginnen bij plaats van de Who. My Generation. En waar ben je dan nou? Ik woon in de buurt van Bern in Zwitserland. En dan kom je apart voor een Horeca-feestje bij Brand? Dat is inderdaad zo, ja. Wie me wel Yo! En nou, daar komen we. Mijn muts, Dynamite. Op een gegeven ogenblik wie de Horeca razend populair, met Alex als frontman, dat wij als Famkes het spontane besluit namen om een fanclub op te richten. En we gingen in no time een hele grote leden. Het is echt een hype voor het dorp. Ja. Van de toesnieuwendekjes. Ja. We doen gewoon een hele revolutie met de fanclub. Was dat weer dat wij winnen doen? Een van de eerste lijstvaren en top-up en zo winnen wij. En we gingen het heel lang erop. En toen ben we een keer naar Hilversum rijden, in de Krijn Torringa en Meta de Vries Show hadden zitten. En waarom reis toen reinde het verschrikkelijk. Toen had een van ons heel uit om een rutenwisser heen werd het wel, maar die deed net meer. Ja, dat is ook zo'n ding, hartstikke leuk.
Maar we willen beslist ouderwets. Het enige wat nou oors is, dat binnen de munt. En voor de rest is alles ouderwets. Je cd's hebben we thuis ook wel natuurlijk, je hebt van alles. Maar dat vinyl, dat had al wat. Daar zit eens een krasje in, dat slaat een keer over. Ik had de vorige keer in je hoorn. Daar hing een gat in brand, mijn sigarettenpeuk. Zie je een gat midden in de plaat. Nou, prachtig. Zoiets gebeurde vroeger ook. Ik ben maar neer de 16, toen kwam ik wel 3 uur in de nacht thuis. En dat van Heiten, hè? Nou, die zeggen er eerst op het raadje nog, maar de blijft hinterziets van, het is wel vertrouwd, joh. Maar je bent op een leeftijd, je was wat beleven. En al die vrouwen natuurlijk gek op je. Ja, prachtig. Ja. Net de lood zei, mijn vrouw zit nog in de zaal. Maar... Dan waren we bij 2 discjockeys. En als de ene draaide, zei hij dat dan. Ja, dan weer de oren bij de vrouw bezig. En als die dat kleed weer, dan zag hij dat toe. Dus daar hebben we nou wat oud voor. Er gebeurde heel wat achter de coulissen. Hè. Ja? Nou. Ja, ik denk dat het al aan de discjockeys lijkt. Met name Alex, die weer heel populair. Die is een bijnaam, hè? Sexy Lexi. En kijk, we in klein ons, die broek moest zo nauw mogelijk wezen. Sexy Alexie. Ja, nou wij hingen in die tijd een busje met de man de apparatuur en alles in vervieren. Dat zie je het matje. En wij zeiden ze nog wel eens, het matje vertellen hoor. Nou, dan kan er heel wat verhaal los, je.